Hi, leuk dat je op deze lijst staat. Sommige van jullie ken ik persoonlijk. Bijvoorbeeld een aantal van jullie hebben bij mij natuurlijk zelf RBVR gevolgd toen je zwanger was. Sommige van jullie ken ik via DM op Insta bijvoorbeeld. En sommige van jullie ken ik echt totaal niet nog. Maakt niet uit. One way or another. Ik vind het superleuk dat je hebt geabonneerd op de interesselijst. De Lucky Bird interesselijst. Want dat betekent dat je interesse hebt in wat wij doen. Maar ook dat op het moment dat je denkt, ja, ik ga dit doen in september. Je vet veel korting krijgt en vet veel bonussen. Althans, de meeste bonussen zitten bij de eerste 10 aanmeldingen. Ja. Op 21 april gaat de Lucky Bird interesselijst deur open. Ja, en die blijft dan tot 12 mei openstaan. En als jij besluit in die periode om je aan te melden bij ons om in september de opleiding te starten, dan kan dat met een aanbetaling van €200 en dan zit je erbij. En hashtag no pressure, maar zit je bij die eerste 10, krijg je dus vet veel bonussen. Zit je er niet bij, ben je net te laat, dan krijg je ook bonussen, maar niet zoveel. Hoe dan ook, misschien gaat het wel helemaal niet om de bonussen. Misschien gaat het gewoon om wat je ermee wil bereiken om als RBVR geboortecoach straks aan de slag te gaan. Voor ons is het belangrijk, ik hoop dat jij dat ook zo voelt, dat we aanstaande ouders bewuster maken van de ruimte of de mate van keuzevrijheid die ze hebben tijdens bevallingen. Veel aanstaande ouders hebben echt geen idee. En het is ook bij nog steeds een hele hoop vrouwen een soort van doodnormaal dat een bevalling misschien gewoon akelig gaat verlopen. Ja, alsof dat de norm is. Maar dat is het natuurlijk niet. Nee, het mag zo mooi zijn, de geboorte van je kindje. En wat wij doen met RBVR is aanstaande ouders daar een heel stuk mee op weg helpen door een stuk bewustwording te creëren van de ruimte die ze mogen pakken, de ruimte die ze kunnen innemen. Wat willen ze zelf, wat hopen ze, wat wensen ze, wat verwachten ze van bijvoorbeeld zorgverleners. En dan vervolgens dat ook daadwerkelijk met die zorgverleners kunnen gaan bewerkstelligen. Daar is het hele programma op gestoeld. 4 lessen van 2,5 uur. Is best veel informatie dus. Want het zit dus echt heel vol. En de opleiding zelf, dus als je besluit, ja, dat wil ik gaan doen, dan volg je 6 live dagen met mij en onze docenten. En dan leren we je in die 6 live dagen de kennis, de achterliggende kennis van het programma, dat je aan aanstaande ouders geeft. Maar we leren je ook hoe je het programma geeft. En je krijgt echt hele toffe info aangeboden. Ja. Iedereen die bij ons de opleiding volgt is helemaal lyrisch daarna. Of tijdens eigenlijk al. Ja, dus de komende weken krijg je elke keer een mailtje. En dan neem ik je een beetje mee, een stukje bewustwording. En kijken van wat gaat het allemaal doen, deze opleiding. Het RBVR geboortecoach zijn, maar ook wat doen we als collectief. En ik hoop dat je diezelfde urge voelt als die wij voelen. Dat die geboortezorg zoveel mooier mag worden dan dat ze al is. En als jij die voelt, ja, dan lijkt het me hartstikke leuk om je in september live te gaan ontmoeten. Doeg!